Hey Reinoud, must dit eens jaren. Basisscholen De Opdracht in Oertrup is de winnaar van het ANWB Verkeersplein in de provincie Friesland. Op zo'n verkeersplein leren bern meer over de verkeersregels en kunnen ze oefenen om veilig te fietsen. En elke jaar wint er 1 squalle in elke provincie zo'n verkeersplein. En dit jaar hebben we dus rond 400 squallen haar opjoen bij de ANWB en hebben we meer dan 100.000 mensen hun stem uitgebracht. En hier toch kwam in Friesland dit jaar CBS De Opdracht uit Oertrup als winnaar uit de stemming. Jongen. Wat een geweldige prijs. Als de band van De Opdracht naar mij luisteren, nog van harte lokweeske. Ja toch? En deze squalle wint dus een soort van verkeerspark op het schoolplein. Ja, superleuk man, zo'n verkeerspark. Dat heb ik vroeger nooit hoor. Maar is het eens nedig dat band dan fietsles krijgen op zo'n verkeersplein? Nou ja, die vraag kunnen we aan het einde van deze podcast beantwoorden, want wij vregen je het onder band zelfs. Hey, dit is de chillste podcast met Jennifer en Reinoud. Hielendal van Dij op de gekste vragen en onderwerpen. Komt er griffen antwoord, dus luister maar mij. Zo, mooi dat je luistert en welkom bij de chillste podcast oer veilig verkeer. En die chille podcast maken wij in een hele chille klasse, namelijk groep 8 van CBS het Kompas uit het Veen. De chillste podcast waar Dij. Oké jongens, even een test. Waarom zit er een stuur op een fiets? Waar weet dat? Rob Nou. maar. Lucas? Anders kan je niet richten waar je heen wil fietsen. Nee. Dan hoest de bel net vasthouden. Ja, wat een humor, Reinoud. Ik denk hier komt echt een hele moeilijke verkeersvraag. Nou, die komt dus nou, Jennifer. De chillste podcast waar Dij. VVN verkeersexamen. Oefenexamen draaien 2023. En dan zorg ik je vraag 20 zorg ik je tegen. Kijk waar de kinderen lopen. Wie loopt of lopen op de goede plaats? We zeggen een dik, geen fietspaadje. Wel aan de linkerkant een stoep, aan de rechterkant geen stoep. Hidde die rint in de berm aan de rechterkant. Jules rint op de dik, mij zijn fiets. Aan de rechterkant in het verkeer in. Dan heeft Jano, die rint aan de linkerkant in het verkeer in. En Teun die rint op de stoep aan de linkerkant. En de vraag is, waar rint of waar rinnen op het goede plak? Roept u maar. Teun. Ik denk Teun en Hidde. Oké, we moeten even kiezen tussen alleen Teun of Teun, Hidde en Jules. Ik wil graag vingers zijn wie gaat voor alleenig Teun. Het grootste gedeelte. Laten we dat antwoord invullen. Hey, heel goed. Alle ben voetgangers. Als er een stoep of een voetpad is, dan moest erop rennen. Alleenig Teun rint dus op het goede plak. Dit is een vraag uit het verkeersexamen dat een soort Nederlandse band in groep 7 en 8 krijgen. En zo binnen er zelfs nog volle meer verkeersregels. Afspraken met wij ons alle keer onthouden moeten om gevaarlijke situaties en ongelukken te voorkomen. Op de website van Veilig Verkeer Nederland staan een paar leuke oefenexamens. De chillste podcast waar Dij. Hey, ik ben wel even benieuwd. Waar gaat er altijd rinden naar squallen? Zo'n. Oké, zo'n rinden. Ja, zo'n En waar rennen. komt er bij de auto? Twee gaan er soms met de auto. Of ja, één altijd met de auto. Ja, oké. Oké, en het is slecht waar, maar waar weer de joet op een fiets? Juf dat heel hut de vinger omhoog. Heel goed, juf. Hoeveel ben dit er? 8. Waar van Jim had er geen locht op een fiets? Janko die wies voort naar juf. Hoe zit het, juf? Ja, nou, ouder aan de vreed, toen ik op mijn oude fiets. En toen die mijn achterlacht het net goed. En toen had ik nog een boete kring. Nee toch. Echt weer. Wat vinden we daarvan? Slecht. Net goed. Maar hoe kan dat nou, juf? Want jou maakt wel een beetje een goede voorbeeldje aan vanzelf. Ja, nee, zeker. Daar heb je helemaal gelijk in. Ik heb gelukkig een nieuwe fiets en daar doen de lachten het prima van. Dus het is wel belangrijk om lucht op een fiets te hebben. Heel erg belangrijk. En natuurlijk ook goed dat goed gecontroleerd wordt. Maar ja, jammer dat je een boete krijgen. Hoe dik weer de boete? 60 euro. En dan komen de administratiekosten nog weer heen. Dat kun je heel lekker van u eten. Ja, nou dat ken dus nou net. De chillste podcast waar Dij. Waar vieter ik wel eens het lucht aan te zetten? Famke? In de ochtend als ik moet opschieten, dan vergeet ik het. Ja. Maar heeft ze dan een
Lamke dat het zelf nog erop dwam moest ik? Of zit hij al wel aan die fiets vast? Hij zit al wel aan de fiets vast. Alleen ik heb een lampje wat als ik fiets aangaat en achternet. Ja, en toch is achter ik heel belangrijk. Maar Reinoud, het is nou vanzelfs winter en wintertijd. En dan is het moos op Weinerskwallen nog tjuster. En aan het eind van de dag dus ik alweer als het vodgist. Ja. Dus een soort band die fietsen eigenlijk nog wel steeds in de winter. Naar Squallen of naar Freun of naar sport. En dan is goed locht natuurlijk wel heel erg belangrijk. Hoe zou het verkeer eigenlijk wezen zonder regels? Dus als we geen afspraken hingen. Wat er een idee hoor. We kunnen daarover filosoferen hoe dat wezen zou. Nou, Dan krijgen we meer ongelukken op de weg. krijgen we meer ongeluk op de weg? Ja. Eerst achterin. Lars, Ja. had ik nog een idee? Chaos. Chaos, hoor ik net. Nou, heel veel mensen gaan elkaar tegen elkaar botsen en dan komen er ruzies. Dat is net als de kermis. Botsauto's. Ja. Wel leuk. Ja. Lilia? Nou, dan gaat iedereen gewoon voor. En dan krijg je heel veel botsingen. Veel botsingen. Ja. Ja, botsingen in het verkeer, ja. Balen. Ik denk dat er dan steeds minder mensen die het overleven. Dan sterft de mensheid uit. Ja, dat zou natuurlijk heel goed kunnen. Waarvan je met de Wollens onveilig viel in het verkeer? Leroy. Als het soms donker is en dan word ik voorgelaten en dan gaat die auto in één keer hard rijden. Dat zijn wel gekke situaties. Famke. Als het schemerig is en dan ik heb een bepaalde kruising hier in Heerenveen. Wat ik dan best wel eng vind om er dan zomaar door te gaan. Misschien is het ik wel goed als je een beetje denkt van... dit is wel een spannende kruising. Misschien les dan ik wel meer op. Ja, dat is wel weer. Maar ik bedoel, als je op een kruispunt bent... kun je natuurlijk net samen denken... nou, ik fiets maar gewoon door. Hè? Aaron, hier stoot die vinger ik omhoog. Ja? Nou, met mijn moeder in de auto. Dan hebben we een hele drukke rotonde, omdat dat bij de snelweg is. En dan zijn er mensen die denken dat ze hem dan nog net voor kunnen. Maar dat is dan niet zo en dan krijgen ze bijna een botsing. En dat is ook wel een beetje hoe het verkeer in elkaar zit. Als je zelf het ongeluk net maakt... dat kan natuurlijk ik samen wezen dat een orde van zwaar... dat je een ongeluk krijgt. Dus je moet altijd extra goed opletten. Of net, Lilia? Ja, want ik heb ook eens een keer gehad... toen had ik voorrang, want er stonden haaitanden. En die auto kwam nog van heel ver weg. Toen ging ik gewoon voor. En toen ging die auto heel hard rijden. En toen ging die op het allerlaatste moment nog remmen. En ik ook. En toen stond hij daar zo in het hoekje bijna tegen die auto aan. Dus dat kwam maar krekgoed. De chillste podcast waar die. Nou, hebben we het vanzelfs over verkeersveiligheid. Omdat het je weer super druk is op stritten. Had een van je wel eens wat vervelends bij maken in het verkeer. En dat mij dus op alle voertuigen wezen Mark, die je bij betinken kennen. vertel Mark. Ja, nou, ik zie het dus op een fiets. En toen, er kwam een steegje, daar kan je net zo goed inzien. En ik hier pikken bellen, maar die man die hier dus koptelefoon op, dus die redde mij net. Dus ik botste sa helemaal in hem. Ja, het is een fietszoon. En toen? Ja, toen die het even zei, en toen ben ik weer op een fiets gegaan, waar ik heen moest. En wat zei die man? Ja, die zei van gaat het goed en ik zei hetzelfde. En ja. Wat voor conclusie kun je hieruit lokken dan? Ja, eigenlijk met wat net mijn koptelefoon op een fiets ging. Of in ieder geval in een eer vrij. Als een koptelefoon ophest, dan kun je natuurlijk niks her in het verkeer. Dus dan is het inderdaad verstandig om bijvoorbeeld één eer even vrij te houden. Want als er een toetert of een belt, zo stoot die naast Mark. Weer heel goed, dus toch even de bel even ringelen list. Hè? Lilia, is dat wel eens wat vervelends mee maken? Ja, ik zat op de fiets en ik moest daar oversteken. En er kwam een auto aan. Dus ik ging gewoon wel stoppen, maar alleen ik gleed toen nog met mijn voetbalschoenen zo over de weg heen. Dus ik snel naar achter en die man was helemaal boos op mij. Maar alleen mijn remmen die waren kapot. Nou ja, eigenlijk 1. Maar alleen dat was wel degene waar ik de hele tijd mee ging remmen, zeg maar. En mijn vinger was gekneusd, dus dat was een beetje moeilijk remmen toen. Ja. En toen probeerde ik het wel, maar het ging niet helemaal goed. Ik zat een keer op de fiets naar school. Dat was 2 weken geleden. Toen fietste ik in mijn eentje naar school en toen ging het treinspoor dicht. Alleen het was ook heel mistig. En het was ook best donker. Alleen toen fietste ik nog op het treinspoor. Alleen toen gingen die slagbomen al dicht. Dus toen moest ik er heel snel onderdoor. Gevaarlijk, Lars. Ja. Ja, vorig jaar fietste ik met Lucas uit de voetbaltraining. Ja, er was hele harde wind, maar er kwam
ook het tegenliggen. En wij fietsten gewoon met één rechte lijn op het fietspad. Maar die tegenligger die wiebelde zo, dus wij moesten ook wat verplaatsen. En toen knalden we vol op elkaar. Toen vielen we. Oh. Ja, dat deed wel pijn. Ja, helaas wel. Ja, snap ik. Dat kan wel heel zeer dan. Maar hammer ik wat een oorhol? Nee, niet echt. Gewoon een paar schaafwondjes, maar voor de rest niks. En de persoon die het wiebelde, hoe je het dan mooi? Ja, die ging gewoon door fietsen. Hij zei niks, maar nou, prima. Wij zeiden niks. Hey Reinoud, als je zelfs wel eens wat meemaken op een fiets, want de zijskrek een ongeluk zit in een liets hoekje. Maar als het zelf meemaken of? Ja, wat denk je nou? Natuurlijk heb ik wel eens een fietsongeluk meemaken. Maar ik heb wel een verhaal, maar het is wel een heel dom verhaal. Nou, ik ben gek op domme verhalen, dus begin maar, zoek ze. Ben je een gek op domme verhaal? Ja! Oké, nou, Daar gaat hij dan. here we go. De podcast waardij. Ik wie een ieren gestoven, doet mijn maat Pieter werks van de doorstier. Reinoud, jongen, hartstikke zin om te watchen. Nou stelt Pieter mij die vraag elke dag en vanzelf is mijn antwoord elke dag op nee. Haha, Pieterke, alleen nog als het vertelt wat nou weer van plan bent. Pieter is namelijk van de ideeën. Hoe het algemeen vrij domme ideeën. Om heel eerlijk te wezen, de allerdomste ideeën die je maar bedenken kist. Dus vanzelfs is mijn antwoord altijd, ja, we gaan op een fiets, zei er nog. En hast trouwens ik een helm? Oh nee, hè. Bij het jaren van fiets en helm krijg ik direct spiet. Waarom sis ik nou altijd ja, Jim Pieter? Hij had vanzelfs weer een nieuwe stunt betocht. En waar krijgt de eer als proefpersoon? Tja, ik kan mezelf al voor de kop slaan dat ik ja zijn ha. Om de veiligheid stinken is nou net echt Pieter zijn sterke kant. Bij de meeste stunt betekent er namelijk geen helm. Het avontuurlijke zit bij Pieter in zijn DNA. Zijn fjouwe broers ben ik van die roege types. En het is net vaneerd dat het hele dorp zijn familie stuntkabouter neemt. Maar goed, zoals altijd ben ik dasvol nieuwsgierig. Want mijn Pieterke is altijd wat te beleven. Dus, ik in de garage op ziek naar een helm. Nou is uw garage een dikke bende waar Elsenien van alles delsmiet en waarvan u hij het al jaren roept dat hij in kwatten maar een goed opromsysteem komt. Maar van nou is het alleen nog delsmieten en voortrennen. En dus geen helm te bekennen. Intussen zit Pieterke naast me in een rommel te graaien. En ja, hoppa! Je leidt iets! Zei er triomfantelijk. Het is alleen nog het oude peuterhelmke van mijn broer. Die pas ik toch nooit, wil ik nog sissen. Maar midden in mijn zin is het al BAM! En zit de helm stief op mijn kop. Zo, die zit, zei Pieter. Ja, te strak, denk ik nog. Een paar seconden later rees ik mijn stuntkabouter junior door het dorp. Slingerend over de stoep en om de parkeerde auto's heen. Els aan de orenkant van het paadje om het Tjerkendel. En uiteindelijk als dikke BMX'ers terug op de bosjes achter het voetbalveld. Ik rem je, slip je terug de drek en sper je Pieter rjocht in zijn gezicht. Haha, ik mieg haast in de broek van het luidje. Intussen helpt Pieter een streep modder van zijn gezicht en likt het theatraal van zijn wijsvinger. Lekker, lekker, lekker. Ik wil aan zijn dikke gezicht watchen, zei er mij een dikke grijs. En dan zag ik verderop een stuntbaan. 12 balken over de breedste sleert van het dorp. En trouwens, echt de smarrigste, omdat alle voetballers der VAR en na de training altijd in pisje. Mijn oren worden, het roept naar gevaar. Maar goed, poppen op de houten balken leidt een gammele houten plaat. En dan komt het slimste nog. Een meter hege skans in het midden. Als daar hoe binnenkomt, krijgt van mij een riksdaalder, roept Pieter. Dat wie vroeger ongeveer €12. Deal, sis ik. Als beste stuntfietser van het dorp is dit een makkie. Net één mijn sokkerskills op een fiets als ik. En zonder na te denken knal ik erop aan. Ik zal Pieter eens even van zijn hield al helpen. Stap in. Van de wal op het midden van de plaat komt. Dat gaat goed. Stap 2. Mijn optimale snelheid de skans op. Mijn snelheid is perfect. Ik viel de fiets omheen gaan en bleef traapje onder het eind van de skans. En dan stap 3.
op het beste moment aanzetten. En dan wat? Ik vlieg als een zeearend, zwevend op de streamen in de lucht. Mijn hele lief in een prachtige aerodynamische houding. Heel even gewichtleers. Wat een toffe stunt. Die vieze sleet krijgt Joert geen bezitten van mij. Wat zal Pieterke teleursteld wezen dat ik... En dan bad er in iets onverwachts. Ik verhiet door het geweldige gevoel van het zweven misschien wel de belangrijkste stap. Stap 4, de landing. Mijn focus is voort. Bij het delkom klapt het vatje onder mijn waai en blokkeert de hele fiets waardoor ik onbedoeld nog een stunt doch. Ik word mij een koprol de lucht insmiet. En ik viel me dit keer meer als een kapotte frisbee dan een zeearend. En dan het toetje van de dij. Ik klap volop met mijn gezicht in het laan op een vaske hoop kolenstront. Ik heb Pieter aan de orenkant van de sleet bulderen. Karma, roept hij. Een riksdaalder van mij, roep ik weer om. Wils dat lauwe prutje van mijn gezicht dript. En ik denk nog heel even, wat ben ik blij dat wij dit net op een stritte dien ha. Want van kolenstront kist een soort sissen, maar het is een stikzefter als een stoeptegel. De podcast waardij. Heeft je nou de titel wasken? Dat schijnt heel goed te wezen voor de huid. Koolstront. Ik vind het heel vies. Ja? Ja, wel weer een goed verhaal en een supergoed idee van Pieter natuurlijk. Ja. Ik ga gewoon een potje koolstront mee in de hoes. En als ik lekker wil, smaak ik even mijn wangen even in mijn koolstront. Het is zo het is een beetje grienig. Oké. Nou, waar van je met eigenlijk wel eens zo'n stunt uit hellen? Ik hoor net meteen Matthias als Reinoud met een helling over een sleet of op een dik. Dit doet net. Maar waar is een beetje stunter op de fiets? Lars? Ben je ook een stuntpiloot, Lars? Nou, ik zit op mountainbike en daar hebben we soms toch wel van sommige heuvels. En dan ga je soms nog wat hard vanaf. En dan komt er een ander klein heuveltje en daar vlieg je dan nog gewoon weg. Betjut het dan dat stel ik wel eens maar die fiets in de lucht vleest? Ja, eigenlijk best vaak. Oké, en wat voor kleren had je dan? Had je een helm op en handschoenen aan? Handschoenen, helm is trouwens verplicht. En mountainbike kleren. Zou een helm ik verplicht wezen, maar dat bij u in het verkeer? Liever niet. Liever niet, maar zou het wel goed wezen? Dat dan weer wel. Okay. Ja, jongens, waar vind je hem? Het er een helm op een fiets? Ja, niemand. En dat klopt inderdaad wat Aaron zei. In Duitsland is dat wel verplicht. Ja, zeker. En heel vaak als de Duitse toeristen dan op vakantie gaan naar Ameland of in een Oren-eiland, dan just ze alle keer fietsen met die helmen op. Maar zou het inderdaad een goede zaak wezen, denk je, omdat het wel? Zou het lekker zitten? Nee. Zou het hier in de plooi horen? Ja. Nou, dat lijkt er al. Ja, als het goed strak invlegst, leeuw je dan misschien wel. Even waarom naar het nieuwsbeeld van het begin. De band van de Squallen in Oertrup krijgt nou verkeersles op een speciaal deel van het plein. Hebben je hem zelfs wel eens verkeersles hoor? En hoe weer dat? Lydia? Ja, het is wel leuk, want we hebben ook wel eens een keer gehad, dat is al een tijdje geleden denk ik. Maar dan moesten we fietsen over het plein heen en dan met allemaal obstakels en dan goed achter elkaar en zo. En dan wordt onze fiets daarna ook altijd nog gecheckt. Kijk. Dus, Dat ja. klinkt een beetje als een verkeersplein, maar toen heb je het zelf makken. Ja, met pionnen en zo, volgens mij. Heel goed, heel goed. Ja. Famke, wat kun je er nog over vertellen? Wij hadden ook een paar weken geleden zaten we in een unit met andere klassen van 5 tot en met 8. En toen hadden we ook bij één deel verkeersles bij VVM. Heel goed. Jula. Hey, in Nederland moet Elsen zich om verkeersregels houden. En als je dat net doet, dan kun je zelfs een bekeuring krijgen. Hey, en weet je waar die bekeuring jouwt? Ja, ik weet dat juf weet waar die bekeuring jouwt, maar weet je iemand ik? Nou, waar jouwt die bekeuring? Denk ik net. De politie, inderdaad, correct, de politie. Zij weten alles van verkeersregels en Jennifer mocht mij een politieman op paard. De podcast waardij. Ik zit hier nu op het haatkantoor van de politie in Lauwert. En dat is een heel groot gebouw met alle kantoorruimtes, maar ook met een cellenbunker. Dus de echte boeven zitten hier. En ik zit hier naast Sietse, de politieagent, volledig in uniform. Ik zeg, krijg de handboeien ik al hing je. Maar
Ik denk dat als ik me goed gedraag, dat ik raas en ik weer uit mij. En wij hebben natuurlijk in de klasse een paar vragen opgesteld die we heel graag weten willen over veilig verkeer. Dus we geven de vragen even terug. Janko hier namelijk de vraag. Wat kan je doen om jezelf goed te beschermen in het verkeer? Nou, hoe daar zorg je er in ieder geval voor dat je zichtbaar bent. En zorg je er ook voor dat die list toch bijvoorbeeld die hand uit te steken als het de bocht omborst. En in het donker altijd in licht aan. En wat is in de auto dan heel belangrijk als ben bij HTMM in de auto zitten? Ja, dat is wel uiteindelijk wel voor de hand, maar ik zou zeggen toch echt het gebruik van een autogordel. Als je een onreding krijgt en als de gordel net om, dan zit het vaak niet meer op het plak waar de vast hier is. Nee, dat is een hele goeie. Dus wat HTMM ik zei, altijd de autogordel om dan. Leroy hier de vraag. Ben ik een bekeuring krijgen? Dat kan zeker. Alleen nog tot een leeftijd van 12 jaar kan het eigenlijk net. En tussen de 12 en de 16 bestaat er de mogelijkheid om wel te bekeuren. En hoeveel is zo'n boete dan als ik een lucht op die fiets hast? Nou, fietsverlichting is €60. En bijvoorbeeld het fietsen door het red lacht is 110. Maar ben tussen de 12 en 16 die krijgen een soort kinderkorting, noem ik dat. Maar het is wel gekskerend bedoeld. Maar dat bedrag dat wordt dus halveerd. Dus als je voor de fietsverlichting een boete krijgt van €60, dan blijft er 30 voor een uur. Sophie hier de vraag. Stel je komt bij een kruispunt aan, wat kun je dan het beste doen als je het even niet weet? Ik had nog wel een mooi voorbeeld van mezelf. Dat ik met mijn twee benen fietste en dat mijn zoon vooruit fietste. En dat we bij een kruising kwamen. En dat wij naar links gingen en dat probeerden te roppen. Dat wij de bocht omgingen en dat mijn zoon gewoon terug fietste. En die loste dat eigenlijk wel heel mooi op, want er reed een heel soort verkeer achter. Dus wat eigenlijk hem dus inhellen. Dus dat hij aan moest slaan, dan hier er les van het verkeer. Maar hij fietste rechts van de dik een oprit op. Hij draaide daar even en zei naar de dik. Wacht het verkeer even aan, liet het dus krijg even een zakje en stut vervolgens oer. Dus neem even voor jezelf en wat rond, stop desnoods, connect langs de kant van de dik. Dat is beter dan oerstekken en een ongemak krijgen. Ja, zeker. Dus even de rust nemen om het verkeer te oesjen en dan haalt hem weer op ziekje. Ik kies zelf eigenlijk ook nog een vraag. En dat is dat het me opvalt dat er best wel een soort ben tegenwoordig met de telefoon in de hand fietsen. Of dat ze hem in ieder geval volle bij hun hebben. Maar is dat eigenlijk wel handig? Het valt mij inderdaad ook op dat er inderdaad best wel een heel soort ben, ook in deze leeftijdscategorie van de basisschool een eigen telefoon. En ik denk dat het er ook wat insliet dat het een gebruikelijk iets worden is. Maar als je een telefoon in de hand hast, hast je geen twee handen meer aan het stuur. Waarschijnlijk just niet alles meer. Dus het risico op onrijdingen en op ongemakken is natuurlijk volle groter. Omdat je bezig bent met andere dingen dan alleen nog maar fietsen. Ja, dus als die telefoon in de hand hebt, dan wist net meer wat er om die heen gebeurt. En is het eigenlijk best onveilig. Ik denk dat ze een hele hoop dingen net just of veerst. En dat is inderdaad onveilig. Oké, nou dan wil ik dat heel graag Marjan aan al die band die nou harkje, telefoon net in de hand. Ziet ze heel erg bedankt. Ik vond het fantastisch om hier te wezen. En ik denk dat we echt een heel soort wiezen worden binnen oren hoe wij ons veilig in het verkeer verplaatsen kunnen. Dankjewel. Ja, graag gedaan. De podcast waardij. Tja, en dat fietsen met het telefoontje in de hand. Kist krijg je goed achterstevoren maar de eigen dicht fietsen. Zullen we nog eens even een examenvraag doen? Ja, zullen we nog één examenvraag doen? Ja! Oké. Johan fietst naar de bibliotheek. Zijn telefoon gaat. Wat moet Johan doen? Moet hij doorfietsen en bij de bibliotheek zijn telefoon bekijken? Doorfietsen, opnemen en praten? Of doorfietsen, opnemen en zeggen dat hij zo terugbelt? Oké, er gaan heel veel vingers omhoog. Ja. Waar denkt doorfietsen en bij de bibliotheek zijn telefoon bekijken? Nou, elke neer steekt echt de vinger op, hè? Ja, behalve juf. Juf? Oh nee, die juf hier hebben net wat opletten. Oké, dat is helemaal oké. Maar juf denkt het ik? Oké, we vullen hem in. Begin je nakijken, daar komt hij, hebben we hem goed? Ja! Heel goed. Misschien is het een goed idee om Jim dan ook aan te melden voor een ANWB verkeersplein. En dat kan de directeur van die squallen eind maart, begin april, dwaan op de website van de ANWB. En waar wit smiet dat de komende simmer een verkeersplein op? Jennifer? Ja? Dit wie alweer het eind van deze podcast. Echt? Oh, dat vind ik echt heel jammer.
Maar ik hoop je wel dat we het verkeer weer een beetje veiliger maken gaan. Dat zou mooi wezen, want dit wie alweer de chillste podcast van Chill. Maar juf Jeanette en groep 8 van CBS Het Kompas in het veer! Tot de volgende! Hoi hoi! Hey, dit is de chillste podcast met Jennifer en Reinoud. Hielendal van Dij op de gekste vragen en onderwerpen komt er grif een antwoord. Dus luister maar